Deze week in Limbourgeois Margot Ruiten over haar titel Woman of the Year en Belgisch-Nederlandse ondernemersavond. Sterrenchef Margot Ruiten van restaurant Da Vinci werd vorige week in Tokio uitgeroepen tot Woman of the Year door het wereldwijde samenwerkingsverband Relais Château. De award staat inmiddels in de keuken in Maasbracht. Woman of the Year, ja, dat snap ik, dat binnen de groep van de Relais en Châteaus, hotels en restaurants, hoeveel zien er dat trouwens? Worldwide? 446. Alleen uiteindelijk blijven er natuurlijk niet veel vrouwen wat de award kunnen krijgen. Hè? Nee, want er zijn niet veel dames in die keuken. Nee, is dan de concurrentie ook niet groot? Nou, de concurrentie is er wel, want de award werd ook niet ieder jaar gegeven. Dus, ja. Want er zien misschien maar, ik weet het niet, 10 of 20 vrouwelijke chefs binnen die hele Relais Château. Ja, ik heb ze niet geteld, nee, maar zo gaat zo het kunnen ja, dat zien. zou het kunnen zijn. Ja. Ja, over de hele wereld zijn ook maar iets van 4 vrouwen wat 3 sterren koken. Dus, Ja. Maar goed, dan moesten die anderen, die kennen ook het. Die moesten toch voorbij gaan, want ze zijn natuurlijk ook hier geweest om te controleren. Hè. Er zijn hele papierwerk van bijgehouden. Dus, maar het is wel heel leuk om te horen dan later wie ze dat hebben ervaren en wie dat geeft. Dat is wel heel chic. De bus is al zo lang bezig, want over niet al te lange tijd, is zelfs 25-jarig jubileum. Ja, nog 2 jaar. Oké, ja, maar dat is toch wel gek. We zijn nu 23 jaar bezig, ja. Non de pie. En wie ontwikkelt zich die keuken? Want ik ken een aantal klassiekers hier op de kaart. Ja, die heb ik ook nog. Van Pietjesveld, dat nemen we allemaal op. Maar ik neem aan dat de gasten op een gegeven moment ook weer andere dingen willen. Wie gaat ze dan met hem? Ja, dat is een combinatie. Ik heb gasten die wat ook binnenkomen en ik weet gewoon dat die Pietjesveld willen. Hè? En ook onze klassiekers en onze trouwen. Maar ik heb natuurlijk ook jong mensen, die wat ook een keer gedangers willen eten. En dat zit weer in het grote menu, maar dat koppen we ook allemaal los. Dus ja, we blijven wel bezig. Dan heb ik natuurlijk een heel goed team om ik her gecreëerd. Ja. Mijn souschef wat al 6 jaar mijn rechterhand is. Jongens wat gemotiveerd zijn. Hè. Bas, Valk, Remy is een stagiair van ons. Remy. En dat doet heel goed zijn best. Dan hebben we Stijn. Stijn aan de andere kant is bezig, dat is onze patissier. En moest wel natuurlijk echt een team om te creëren, wat ook alles met zich duidt en met de veurgeet. En 2 sterren die opstaan al lang, al een jaar of 8 of zo denk ik. Hè? Vanaf 2009. Kijk eens aan. En volgende week komt er nu weer weer. Ben je daar ordelijk mee bezig of denk je nou ik heb nu dat prijs in Tokio en dan is het voorlopig wel genoeg? Nou, de prijs in Tokio is heel speciaal. En Pedro zei toevallig op een gegeven moment afgelopen week wie we terugkomen van hé, maar goed, dat gaat toch niet gebeuren? Ik zeg ja, dat weet ze niet, maar ik denk niet dat het gaat gebeuren. Maar we gaan wel draaien. 12 december zitten we ook daar in Amsterdam. Dus. Who knows, hè? Ik zeg altijd tegen jongens hier, we moeten zorgen dat we 2 plus koken. Hè? Want wat bijvoorbeeld heel bijzonder wordt, en dat wil ik toch nog even vertellen. Ik kreeg dus de award in het congres. Ik moest dus op het podium. En er zaten gewoon 450 man zo voordig. Hè? En dan moest je natuurlijk nog even, ik kreeg de microfoon en moest ik ook nog in het Engels zeggen. Ik heb dat eigenlijk uit mijn hart gesproken. En daarna wie het af voorgelopen hè? En dan loopt ze de zaal uit en dan wordt er gelijk champagne en dit en dat. Het wordt ook fantastisch verzorgd. Maar op een gegeven moment komen ook de grote chefs naar dit her, hè? Om te feliciteren. De wereldberoemde Pierre Gangier wordt er, Michel Brouw wordt er, het wordt Georges Blanc heb ik. Ja, ik stond ook met op de foto. Ja, dat is geweldig. Ja, dat is leuk.
En wie is het nu in de huidige tijd in Limburg met sterrenzaken zoals deze? Want de Zeus, Amsterdam is een uitzondering, want dan loopt het een beetje vanzelf. Het is ook een andere economische markt. Maar voor de rest, zo de gemiddelde bankier of wethouder, dat neem je boete de deur te gaan eten. Ja, misschien een eetcafé. Maar... Dat is eigenlijk heel jammer dat het zo gaat. Helaas is dat. Maar eigenlijk moeten we gewoon lekker eten, want dit eten is wel gezelligheid, praten met elkaar. Het samen zijn moeten we natuurlijk niet vergeten. Hè. Maar dan heb je het nu meer van de particuliere markt, denk ik dan. Ja, absoluut. Maar helaas is het gaat aan veranderen. Ook zo, als ze zegt, want er gaat toch veel ook naar Eindhoven her. Hè. Eindhoven is bijvoorbeeld nu echt booming. Je merkt gewoon Maastricht, kom op hè. Die moeten gewoon weer, Maastricht is zo'n grote stad. Die moet knallen, inventief blijven. En kijk, voor mij mag iedereen naar Maastricht rijden, als ze maar stoppen hier in Brakke. Ja. De Belgische ondernemersvereniging Unizo organiseerde in verband met 25 jaar Verdrag van Maastricht een speciale avond over grensoverschrijdend ondernemen op Château Neerkande in Maastricht. Met name van de Belgische kant was er een goede opkomst. Ja, die avond hier staat in het teken van Europese samenwerking en 25 jaar Verdrag van Maastricht ook. Ja. Hoe zit het met die samenwerking op uw gebied, defensie, over de grenzen heen, met bijvoorbeeld Nederland? Gaat dat nu beter dan een paar jaar geleden? Wel, we hebben een voortreffelijke samenwerking op vlak van defensie met Nederland. Ik heb een heel goed contact met Janine Hennis-Plasgaard. Ik moet zeggen, wij zullen 1 januari starten met een gezamenlijke bewaking van onze beide luchtruimen. Dat is nooit gezien in de wereld en wij gaan dat als voorbeeld stellen voor Europa. We hebben vorige week beslist en ondertekend, een intentie ondertekend om samen nieuwe fregatten en mijnenjagers te gaan kopen. We werken samen shoppen, zo kan je dat zeggen, of ze samen bouwen. We werken samen op het vlak van de parachuteschool. We werken samen op het vlak van een aantal opleidingen in de landcomponent. We werken samen met de helikopters. We werken eigenlijk heel nauw samen als voorbeeld ook voor een grotere samenwerking binnen Europa. U bent Limburger. Van de andere kant zie ik bijvoorbeeld in België, maar je ziet dat eigenlijk ook wel in Nederland, dat er ook een bepaalde vorm van centralisatie is eigenlijk. Hè? En in België is Limburg, de provincie daar wordt niet bepaald uitgebreid, eerder een tegendeel. Is dat niet een beetje contrair aan juist grensoverschrijdende samenwerking? Wel, je moet zien natuurlijk welk niveau het beste niveau is om effectief gaan samen te werken. Ik denk dat zoals we het hier doen, van vereniging tot vereniging, vlak bij elkaar, op de grens elkaar ontmoeten, dat voorbeeldig is. Hebben we heel veel structuren voor nodig op het vlak van provincie of hogerop. Dat is allemaal af te wachten. Hier gebeuren de echte dingen en het is dat wat stappen vooruit zijn. De samenwerking bijvoorbeeld op politiek niveau, provinciaal of gemeentelijk, gaat dat erop vooruit of blijft dat zo'n beetje voortkabbelen? Ja, wel, ik zie mijn collega Theo Bovens heel vaak. We praten heel veel over dit soort zaken, maar proberen er ook wel verandering in te brengen. Maar ik heb het gevoel dat als je het op het politieke niveau kijkt, ik zie provinciale niveau, burgemeesters, maar ook de Europese parlementsleden, de parlementsleden in België en Nederland, dat er een soort ontmoediging ontstaat en zegt van ja, we zijn er al zo lang mee bezig en het verandert maar zo traag en het gaat echt niet vooruit. En dat men daardoor ook een stuk de interesse verliest in die grensoverschrijdende samenwerking. Dus ook daar is er wel werk aan de winkel. En heeft dat misschien ook te maken met een bepaald gevoel of beleving van aan de Nederlandse kant, dat ze het gevoel hebben dat alles in Den Haag of in de Randstad wordt geregeld en aan jullie kant misschien het idee van in Brussel bepalen ze alles?
Ja, dat is zo. Iedereen is voor het Europese project, maar dan liefst niet te veel. Ja, wij proberen toch wel vanuit die nationale staten de eigen economie te beschermen, zoals dat heet, de eigen projecten te beschermen. Er is een centralistische tendens, zowel in Nederland als in België, naar richting Den Haag, richting Brussel. Dus er zijn op dat vlak ook wel wat obstakels die niet zo gemakkelijk weg te nemen zijn. En ook vanavond is duidelijk gezegd, het moet van onderuit komen. Het zijn in dit geval de ondernemers zijn die moeten initiatieven nemen. De vereniging van ondernemers. En ja, laat ons daar eerlijk in zijn. Dit gebeurt ook veel te weinig. Hoe dikwijls hebben we zo'n avond als vanavond, waar ondernemers over de grens elkaar treffen, dat gebeurt zelden of nooit. Dus het zal echt wel van onderuit moeten komen, denk ik. Ik kan me voorstellen dat als er meer over de grens wordt samengewerkt of ondernomen wordt, dat er dan meer verdiend wordt zelfs, dat er meer business uitkomt. Daar ben ik volledig mee akkoord. Ik heb echt de volle overtuiging dat een grensoverschrijdende samenwerking, als die duurzaam is, dat dat echt een hefboomfunctie heeft voor onze beide regio's, zowel Nederlands Limburg als Belgisch Limburg. Daar ben ik rotsvast van overtuigd.